Je hebt dat er niet komt? Wat eruit? Nee, ja, zie, is stuk. Is oververhit. De blender is stuk. Nou, lekker. Ja. Die andere keukenmachine? Nee, die doet het niet. Hoe moet het nou, mayo mosterd? Naar je blender hel je. En dan verbeteren kwaliteit, hè. Alhoewel het net altijd aan de kwaliteit... Nee, Herman, altijd net altijd aan de kwaliteit lijkt. Maar die gewoon... Nee, hij doet het niet meer. Nee, dat is het. Nou. Maar hij rookt wel wat, hè? Hij rookt inderdaad. Ja, dat is gebeurd. Dat is gebeurd dus. Juist. Nou, vrij simpel. We gieten het hele handeltje erin. Gewoon, wat is nou Rietsuiker. Kijk, hij staat nou hier, maar op zich maakt dat niet zo bar veel uit. Je hebt wat extra flesjes. Dan wordt het wat dunner, hè. Zelf, hou me hier even bij, dan moet ik weer... Wat maakt zie je hem al in? Kunnen we er wat van zien? Jazeker. Rennen we er even in, hè. In een luxueuze winkeltje. Wat wij wel leuk vinden. Omdat we krijgen een beetje begon binnen. Hebben het een beetje aangekleid. Hoeveel heb je hem ontnota verkocht? Nou, nog net zo vol, hè. Daar moeten we gewoon eerlijk in wezen. Ik bedoel, Nou, binnen die paar weken toch wel behoorlijk veel, hoor. Nou ja, het begint een beetje te rennen. Ja, Maar ja, er zijn meer mensen die in het huis waar je begon binnen. En die toch heel grut worden binnen. Jolma salade toch ook? Ja, homa's. Ja, nou maken we reclame. Maar die, maar die saladesoort. Ja, je kent die bakjes wel. Exact vanuit eenzelfde hokje begonnen in de achterhoek. Dus dat is je takkomst? Nou, dat weet ik nog net. Nou. we zijn net al de jongsten weer. En heb je hem hier nou ook een vergunning voor en zo? Nee, voor hobby hoeft net. Hoeft niet. En dan mag je gewoon verkeerd. Aangezien je je hobby mag uitvoeren. En iedereen, net zoals iemand een spoor bij aan de treintjes op hobby, mogen wij dit doen. Plus verkoop? Ook dat. Of onder het mond van de gever weg. Zal er nog even wat producten bijvullen? Ja. Ik had altijd druk. Als ik me dus verveel, dan pak ik een fiets en ging even naar de bakkerij. En dat is altijd wel wat te doen. Ik vind het prachtig. Ik wil een Fries suikerbrood. Groot of klein? Grote. Grote. 94. Maar je hoeft het er net mee te werken op deze leeftijd, zo niet zeggen. ik hoef net. Ik hoef net. Ik maak ze wel loren hoor, maar die wil net betalen, ja. Dat doe ik alles aan mijn plezier. Ik hoop beslist net dat ik het zet ik gewoon op, dan haal ik het. Ik wil graag een chocola. Chocola, van die gewoon af roze. Nee, dit is er Ik vind het mooi. Je had mijn hele leven best. 50 jaar. Toen ik het nog maar in was. Want dit wie ik het plek bij jou maar je man de bakkerij hing? Ja, van heid op zoon. Vroeger paken Wobbe, doe Kees, doe Wobbe, dat weer mijn man. En ook Kees werd, dat is mijn zoon. Dus 4 generaties. En maar hoeveel mensen wennen je meer dan? Vroeger maar eens 8. Je bent 6 bij. 6 ben, hij is 8. Op eerste alter. Alle keer een camper, dan wat door de vlier en jongen, we gingen alle genot. Bedankt, tot ziens. Ja. Ja, jongens, ik heb even helpen.
Jawel. Dus. Hoe staat die hier? 1 euro. Dat is 2, dat is ja. Maar heb ik een snoepje gehad? Nee? Jawel. Ik wel. Oh. Nou. Dus even zetten, alsjeblieft. Ja, bedankt. Zo. Klaar. Nu ben ik aan 21 heel erg. Nou ja, ik ben er nog wel wat aardig gewend, hè. Zo, omdat ik dit had, maar dan zag ik wat oordeel. Je mag ook wel 6 broodjes halen en dan 5 betalen. Nee, doe maar gewoon een halfje wit. Een halfje wit? Ja. Goed. Even zien. En wat vind jij nou het leuke van in de winkel staan, Jan? Nou, met de klanten en wat opruimen, verkopen, handelen, hè. Ik ben altijd aan het handelen. En dan heb je wat stekken gehoord, of er is kankoek, of er is een stek en een koekje. Zet op het toonbank, nu zoveel. Nou, ga je dat goed geven, dan weet het oud. Nee, maar het is stekkengang. Nou, je helpt me met mij. Of een krentenbal die wat in wat drukt is. Even, 1,50. Ja, oh ja, met mij. Zoekerballen. Dus dat is mooi. Zo, dat vind ik heel mooi. Die gaan net vaak mensen naar de winkel met lege handen.